Hoi en welkom bij weer een hele nieuwe Fan Friday video. Vandaag ga ik iets doen waar ik al een hele lange tijd naar uitkijk. Ik ga namelijk de Visco Girl Transformatie Challenge doen. Meer daarover zometeen, maar allereerst heb ik ook nog eens een challenge voor jou. Als je deze video op een vrijdag bekijkt, geef het dan een duimpje omhoog met je linkerduim. Dus klik er zo gewoon eventjes op. En als je deze video op een andere dag bekijkt, dan gebruik je je rechter pinky om het een duimpje omhoog te geven. Ik ben er heel erg benieuwd naar. Vergeet daarbij natuurlijk ook zeker niet om nog eens eventjes op dat belletje te klikken dat naast de abonneerknop staat. Op die manier blijf je namelijk altijd op de hoogte van elke nieuwe video die ik upload. En hoef je er never nooit meer eentje te missen. Hoe ongelooflijk tof is dat? Dan is het nu natuurlijk tijd voor het allereerste gedeelte uit de Fan Friday. En here we go! Fanart! Ik heb mega groot nieuws voor alle Belgische fans, want Misfit 2 is bijna in de bioscoop in België. En voor dat gebeurt gaan we natuurlijk groots lanceren met een première in Antwerpen. Het is aankomende zondag 6 oktober en je kan er natuurlijk bij zijn door kaartjes te kopen voor de Kinepolis in Antwerpen. Maar lukt het je niet, dan wordt het ook nog gelivestreamd via Telenet op kanaal 11. De livestream en de première beginnen om 1:30 middags en er is een heleboel van de cast te zien. Zo is Niek erbij, Bente, Fenna, Tinne, Tatjana en ik natuurlijk. Heel erg spannend. Ik heb er ongelooflijk veel zin in om jullie allemaal te zien. En na de première gaan we natuurlijk Misfit 2 bekijken. Maar als je de livestream bekijkt, krijg je daarna Misfit 1 te zien. Als je Misfit 2 wilt zien, moet je natuurlijk naar de bioscoop gaan. En dat geldt natuurlijk ook voor iedereen in Nederland. Ga vooral naar de bioscoop, want het draait nu Misfit 2. En voor de mensen die de film al hebben gezien, heb ik heel erg leuk nieuws. Ik zeg er nog eventjes niet al te veel over. Maar volg me eventjes op Instagram. Volgende week ga ik daar meer over vertellen. Het heeft natuurlijk te maken met de film en met muziek. Misschien weet je al een klein beetje wat er gaat gebeuren. En daarbij heb ik ook nog een superleuk nieuwtje voor volgende week, wat ik ook ga aankondigen op Instagram. Dus mijn Instagram accountnaam is @meisjejamila. Volg me daarop. Bekijk al mijn stories, like al mijn posts natuurlijk. En dan is het nu tijd voor het volgende gedeelte uit deze video. Let's do this! Visco Girl Challenge! En nou, zoals je kunt zien sta ik nu op een hele andere plek en ik ben ook niet meer alleen. Ik sta namelijk naast mijn nichtje Kitta. Yes. En we gaan vandaag een hele leuke challenge doen, namelijk de Visco Girl Transformation Challenge. Voor degene die zoiets hebben van, wat is nou een vredesnaam een Visco Girl? Kitta, leg het eens eventjes uit. Een Visco Girl is een soort van meisje dat de trend volgt, meestal hetzelfde draagt. En het is één grote meme. Er zijn een heleboel dingen die echt typisch Visco Girls zijn. Dus wij gaan tegen elkaar in deze video en kijken wie de beste Visco Girl kan worden. Ik weet niet of ik ga winnen. Ik weet het niet. We gaan het zien. Maar het eerste wat we dus sowieso moeten doen is natuurlijk de Visco Girl taal overnemen. En dat is... En ajoep. Dus gaat voornamelijk om het lachen. En ajoep betekent dan als je iets fout hebt gedaan of dat je schrikt ergens van of zo. Volgens mij, ik weet het niet helemaal zeker. In deze video moeten we dus voornamelijk dat heel erg veel zeggen. En daarbij moeten we ons gaan omkleden. Daarvoor hebben we de producten nodig. Dus die gaan we natuurlijk eventjes shoppen. Het eerste denk ik een lang t-shirt. Ja, oversized t-shirt. Ja. Daar staan ze wel echt bekend om. Laten we maar eventjes kijken waar we die kunnen halen. Kitta, heb jij een idee? En ajoep? Nee, niet die kant op. En ajoep? Daar is de winkel. Denk je al iets te weten? Billie Eilish hoodie. Visco Girl. En hij ook. Ik zie al wel echt hele leuke kleding. Ik zie een overshirt. Oh, maar dat is geen t-shirt. Oh, nee. Ik moet natuurlijk gewoon de challenge een beetje goed doen hier. T-shirt. Ja, die is heel... Die moet je echt doen. Dat is heel Visco. Heeft niet gewerkt, jammer. Hey, die komen bekend voor. Dit is best wel Visco dit. Ja, dat is heel Visco. Ik draag echt nooit geel, maar dit is zo Visco. Ja, maar het gaat ook niet om wat jij draagt. Inderdaad, het gaat om wat de heel trend de Visco is. Oké, dit is XS, dat is dus mijn maat, moet groter. Ja. Kitta, ziet eruit dat je gaat falen. Allemaal XS. No. Het is niet in je maat helaas. Dang it. Dus dan moeten we door gaan zoeken. Dat vind ik echt heel jammer. Deze is wel een L. Die vind ik ook wel leuk, maar ik vind hem nou niet heel erg... Super Visco. Nee. Wat vind jij, wat vind jij hiervan? Wacht, dat is een trui. Maar ik denk dat hij misschien net iets te stoer is voor Visco. Wacht, ik zie daar. Ik zie wat jij niet ziet. Tie-dye. Het zijn topjes. Ja! Nee, maar die is dus niet oversized. En hij Die zijn ook heel leuk. Maar nee. Visco. Nou, dat is niet vaker dat we niet slagen bij de Bershka. Maar dat was dus niet helemaal gelukt. Nee. Dus we gaan nu de Primark proberen. Denk je dat het daar gaat lukken? Zou goed kunnen. Ja, ze hebben er wel echt heel veel t-shirts. Volgens mij. Ik kom er niet zo heel erg vaak. Dus ik ben heel, heel benieuwd. Wat heb je daar? Een super groot t-shirt. Dat is inderdaad een heel groot t-shirt. Oh yeah. Ziet er wel stoer uit.
vind de print alleen wat minder. Maar ze hebben tenminste een grote shirt. Nee. Ja, dat is waar. Dat is waar. Oeh, wat heb jij nou weer gevonden? Ik heb Ariana Grande gevonden. Kijk hoe groot dit shirt is. Wow. Dit is best goed. Enorm groot. Lijkt net een pyjama. Ik dacht echt dat het makkelijker zou zijn om t-shirts te vinden. Maar het is oprecht nog heel erg lastig. Maar ik denk dat ik voor deze ga. Het heeft namelijk ook zo'n... Ja, het is niet echt Starbucks. Maar in ieder geval koffie in haar hand en zo. Ik vind het heel erg visco. Stop trying to make fetch happen. En dus dit is een L. Volgens mij hebben ze geen grotere. En jij gaat voor? Kijk, ik vind deze eigenlijk leuker, maar die moet dan wel super groot zijn. Extra large. Niet eerlijk, ik wil ook een XL. Oké, ja, dan ga ik voor deze. Oké, is goed. We zijn inmiddels alweer in een andere winkel, want we dachten, we gaan voor de tassen. En volgens mij, wat zie jij? Scrunchies. Oeh, pareltjes. Oeh, cute. Ik denk trouwens wel dat Claire's leukere heeft. Oké, dan gaan we nog even wachten op Claire's. Maar we zien dus ook deze tassen. Oké, geclaimd. Jij hebt rol, maar dat is niet eerlijk. Oh. Wacht, ik wil eventjes horen hoe jij dit uitspreekt. Oh, nee. Fjellravenkanken. En hoe? Hashtag niet gesponsord. En hoe? Hoeveel? Oh my, wat? Visco Girls Rich. Kijk, ik zou dit wel heel erg graag willen. Maar ik moet eventjes Visco Girl denken. En zij zitten meer met de aardetinten, denk ik. Dus koraal, dat doet me dan weer denken aan Save the Turtles. Of deze. Niks tegen mijn roze. Oké, nee hoor, de roze is helemaal niet mooi. Dit is pas een hele mooie kleur. We hadden nog zoiets van, hey, misschien kunnen we hier in deze winkel ook nog naar de schoenen gaan zoeken. Dus we staan bij de schoenen. Okay. En ik neem deze. Oh, no, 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 no. No. Ik neem de checkered pants, want ik vind die dus wel echt gewoon het allerbeste voor... Oh, deze zijn weer goedkoper. Wat is het verschil? De zool. Oh, oké. Nou, ik ga gewoon voor deze. Weet je wat je ook kan doen? Ik zou andere vans kunnen doen, maar dat is niet helemaal visco. Maar Birkenstock zijn visco. Je hebt gelijk. Wil je die? Oh, nee. Kom, we gaan op zoek. Wat heb jij? Oh, hier heb je gewoon. Oh, no. Maar dat is wel zielig, want je moet dan heel veel geld uitgeven aan iets wat je niet mooi vindt. Deze zijn 70. Oh, hier liggen er ook nog. Deze is wel... Nou ja, te doen. 37 euro. Oh, oké. Nou, dat is nog redelijk te doen. Oké. En hij joep, en hij joep. Kitta, kijk eens wat ik heb gevonden. Oh, yes! Oké. Wow. Gigantisch veel. Holy cow. Oh ja, ze gaat al beginnen. Oké. Deze past een beetje bij mijn rugtas. Dus ik ga die doen. Samen met roze. Die is ook wel leuk. Oeh, die is ook leuk. Maar die wil ik ook. Wacht, dan ga ik voor deze. Oeh, deze. Hey, too late. Hey. Ik heb hem al. No. En deze roze vind ik ook leuk. Oeh, en deze bordeaux. Oh my goodness. Yes, got all my scrunchies. We staan nu in de HEMA. En wat we nog niet hebben is een flesje. Maar wat we wel heel erg graag willen zijn stickers. Voor op de fles. Oh, ze hebben letters. Ze hebben best wel grote stickers. Ik ga voor deze sterretjes. Oh my god. I like it. Oeh. Save the turtles. Regenboog. Oh nee, die wil ik hebben. Dan kan je dus je liefde voor katten laten zien. Oh ja. Dat is wel een beetje het idee achter de stickers. Je moet laten zien wat jouw interesses en je hobby's zijn. Als ik in letters erop kan zetten. Oh ja, dat kan ook. Oh, goed. Wacht, dan neem ik meerdere van deze mee. We hebben nog steeds geen flesje gevonden, maar wel... Rietjes. Oeh. Dit is gewoon één pakket. Nou, deze kunnen we gewoon zo kopen. Perfect. En dan delen we wel. Er komt zelfs met een borsteltje. Dan kun je ze schoonmaken. Oeh, handig. Maar denk je dat we hier ook nog een flesje kunnen vinden? Vast wel. Zoek. Oh, die zijn ook heel erg leuk. Dit is een goede optie. Want er nog meer. Volgens mij heb je gevonden. Ja. Oh, die zijn zo kleurrijk. Oeh, die is ook heel stoer. En die, deze doet me denken aan de Hydro Flask. En dat past bij mijn metalen rietje. En jij, wat ga jij kiezen? Kijk, ik wil wel een grote voor mijn stickers. Want stickers zijn best groot. Dus misschien deze dan. Oh, dat is ook wel slim. Hydro Flask is helaas niet gelukt. En Leioep. Maar we hebben wel deze. Dus dit zijn doppers. En ik vind dat ze gewoon prima op lijken. Maar er is nog één ding wat elke Visco Girl nodig heeft. En dat is Carmex lippenbalsem. Oftewel, lippenbalsem in zo'n gele tube met de rode dop erop. En die moeten we echt absoluut kunnen vinden. Dus ik denk in de Ethos of zo, of in een kruidvat. Ik weet het eigenlijk niet zeker. We zijn in de winkel en we staan hier voor de lippenbalsems. Wat hebben ze hier allemaal? Labello? Nou, dat is hem niet. Dus je kunt er geen... Oh, dat is ook heel goed. Maar... Niet de Carmex. Ik zie gele verpakkingen. Dat is het. Oké, doe jij deze? Ga ik diegene met de cherry smaak. Ik kan niet geloven dat wij deze hebben gevonden. Ja, inderdaad.
En hij hoep. En hij hoep. Nee, maar dat wil ik helemaal niet. Ik heb het terug. Oké. Oh, en hij hoep. Nou, volgens mij zit het Fisco Girl er wel goed in. Oh, dus yeah. Deze gaan we eventjes afrekenen. Dan gaan we naar huis. En dan zien jullie de hele Fisco Girl transformatie. Daar zijn we, Fisco! Je ziet er echt geweldig uit. Oh, helemaal wel. In een Fisco stijl. Uh-huh. En ik heb natuurlijk ook een Fisco outfitje aan. En hoe voel je je, Kitta? Als iemand anders. Ja, ik kan me best wel voorstellen. Het voelt eigenlijk een klein beetje als een kostuum, maar ik vind het op zich wel leuk. Ik ben heel erg benieuwd naar je volledige visco-transformatie en je keuzes erachter. Ik heb heel veel scrunchies. Ik heb er eentje in mijn haar, in een messy bun. Heb ik deze shell necklace. En natuurlijk deze rugzak die niemand anders heeft. Maar wel een hele originele roze kleur. Hallo. En dan heb ik ook nog deze Hydro Flask met mijn prachtige stickers erop. Zoals en oef. En dit leuke katje natuurlijk. En dan heb ik nog mijn CarMax lippenbalm. In je Hydro Flask? Daar bewaar ik alles in. Oh, oké. Okay. Oh, met mijn metal straw, want Save the Turtles. Op mijn shirt staat Thank You Next. Want ik hou van Ariana Grande. Beetje oversized wel, maar ik vind hem heel erg leuk. En hij komt lekker laag, zodat je niet ziet dat ik een broek aan heb. En dan heb ik ook nog mijn prachtige Birkenstocks. Want ja, ik wil gewoon altijd voelen alsof ik naar het strand ga. Ready to save the turtles at all times. En hij voor de rest, ja, mijn outfit is eigenlijk net zo origineel als die van jou. Ik heb ook een messy bun en een scrunchie natuurlijk. Ik heb gekozen voor de mooie roze met gouden scrunchie. En dan heb ik natuurlijk ook een heleboel scrunchies op mijn arm. Ik heb ervoor gekozen om ze allemaal om mijn rechterarm te doen. Zodat ik minder gewicht heb aan mijn linkerarm. Dat is echt Fisco. En net eventjes iets anders dan jij. Ik heb natuurlijk ook de CarMax, maar dan met cherry flavor. Echt heel erg lekker. Oh, wauw. Dit is origineel. Vervolgens heb ik mijn superleuke bottle. En hij op. Maar dit is geen echte Hydro Flask. Daar heb ik natuurlijk ook leuke stickertjes op gedaan. Save the Turtles. Ik dacht dat het een lama was, maar bleef dus een alpaca te zijn. Maar ik vind ze allebei leuk. Dus het is wel oké. En ajoep. En voor de rest hebben we allemaal leuke sterretjes. En natuurlijk een turtle. En ajoep. Daarna heb ik ook nog mijn oversized t-shirt met een Mean Girls reference. Want ik hou van Mean Girls. Ik heb natuurlijk ook mijn Fjallraven tas. Is dat hoe je het uitspreekt? Ik heb geen idee. Nee. Als allerlaatste heb ik natuurlijk mijn super originele Vans. En deze zijn black and white checkered Vans. Zijn slip-on. Zijn lekker makkelijk. En het moet allemaal gewoon lekker casual zijn, jongens. Dit was dus, zou ik zeggen, onze Fisco Girl transformatie. Yeah. Maar wie van de twee denk je dat de challenge beter heeft gedaan? Heeft Kitta de Fisco Girl transformatie het allerbeste uitgevoerd? Laat het ons dan zeker eventjes weten. Of als je vindt dat ik dat beter heb gedaan, laat het ook eventjes weten in de reacties hier onder deze video. We zijn er heel erg benieuwd naar. Yes. Wat mij betreft vind ik dat ze het heel erg goed hebben gedaan. Allebei. Yeah. Dus voel je me geslaagd? Oh ja. Let's do it. En hij ook. 20 second wrap out. Isabel, Mariska, Joni, Raziela, Sarah, Naomi, Gilling, Gia, Bakkas, Leroy en Tamara, Erik, Mika, Dia en Sabine, Florentine, Polide, Rippenkort, Maria, Alice en Eline, Maaike, Joey, Jansen, Ilse, Korte, Rink en Verre, Katie, Laura, Nikki, Boers, Rada, Maas en Sterre, Mina, Kan, Maylisa, Marwa en Jasmina, Evelyn en Lindsay, Tom, Tiana, Sophie, Lina. Wil jij ook heel erg graag je naam terug horen in de 20 second wrap-out van volgende week? Dan kun je kans maken door er gewoon eventjes naar te vragen in de reacties onder deze video. Heel erg veel succes ermee. En vergeet daarbij ook zeker niet om me ook te volgen op Instagram natuurlijk. Mijn accountnaam is @meisjejamila. En de link daarvoor zet ik ook nog eens eventjes in de beschrijving hier onder deze video. En dan zie ik jou natuurlijk weer in de volgende video. Bye bye!